iets of blijft hij op de tweede plek? Die VVD gaat 1 zetel af. En in theorie kan het dus nog steeds zijn dat de VVD ik denk dat we een ongelofelijke prestatiedelzet hadden, dat we een hele mooie campagnedelzet hadden, dat we er zichtbaarder west binnen ooit en dat we echt bezocht op te komen van het regiolood en dat Nederland dat echt voor een budget had. Dus ik denk dat het hoe dan ook winst is voor de partij en dat het hoe dan ook winst is voor Nederland, omdat die beweging in gang zet is. Ja, en de bekroning zo vanzelfs wezen een zit. We krijgen de exit poll gewoon en de FNP komt er net in het verhaal voor. Ben je teleurgesteld? Ja, zeker. Ja, het is jammer. Er zit erop te wachten en dan, just hem net. Maar ik ben ervan overtuigd dat hij er zo in komt en dat we hier hebben. De bloest optimistisch. In die eigen sociale roenten, zeg maar, leeft iets genoten en zijn familie. Slacht het wat om de mensen te ontschuldigen om wat de Kamerverkiezingen op de FNP te stemmen? Ja, mijn familie zeer zeker. Die heb ik wel horen. Of ja, ze bent er wel maar in je, maar ja, zeker. Mijn vriendin, ja, won aantal, net al eer. En ja, mijn werk ik iedereen voor mij op de FNP, dus ja. Ik zeg ik meer jonge mensen als ik eerder wel eens jongen af op FNP-joen. Zoals ik al zei, het is altijd winst. Als je eens wat voor energie er in de partij zit, dat er nieuwe leden komen, dat er jonge Rijn is, en mensen niet broezen die de zin in hebben, dan hebben we al heel wat won. Dus je denkt dat het goed wijs is heel ik bij de gemeenteraadsverkiezingen? Ja, vanzelfs. Joet ben je natuurlijk voor de verkiezingen van de Tweede Kamer. Maar het kan net missen dat het ook een positief effect heeft op de gemeenteraadsverkiezingen en de verkiezingen daarna.